it's just easy to pray for this long, long drive of insanity. A long, long drive and die to the heavens of the restless minds where you keep on trying. Ja, het is een boek eigenlijk met twee gezichten. Het gaat aan de ene kant over de baptisten. De twee hoofdpersonen die ben daarin opgegroeid. En die komen maar van Tjerk en van Squallen. En met z'n tweeën richten ze een band op. En ja, dat is eigenlijk het hoofddeel van het boek. Vandaar dat hier die amp existeert. Zeker, want het boek is fictief. Maar het is toch echt behoorlijk geïnspireerd. Zeg maar van 80-90% op mijn eigen verleden. Ja, dan gaan we aan verder praten over het boek, maar eerst maar even over de muziek. Ja, die amp, ik ken het natuurlijk echt van mijn jeugd. Van de tijd dat er nog cassettes waren. Die ben er nou weer trouwens. Dus ja, alles begint zich te herhalen, wat dat onbelangrijk. Die amp paste en moest je bij dus? Ja, want het is gewoon eigenlijk het verhaal van die amp. Ja, Of let eens is het eerste deel, want ja, dan maar wat shit niet even omdraaien. Ja. Eigenlijk, Geert en ik, ja, we spelen een belangrijke rol in dit boek. Ja. En ja, hoe dat al is, dat matten we nee, maar tegelijk. Long drive insanity, long drive and die to the heavens of the restless minds where you keep on trying. Deel je hem in het begin al in de leven van de muziek, of wie het juist vanuit die kerken, de baptistenkerken? Ik denk dat de kerken vooral de reden wie dat we bij elkaar kan binnen. Maar de leefde van de muziek en de interesse daarvoor, dat had echt tot het ontstaan van de band leidt. Ja. Absoluut. Wat had in het bestaan van die religie nog een grote rol spelen, of net? Je kwam al kort zien, maar vervolgens is dan ook, ja, een band krijgt een eigen dynamiek vaak, hè? Ja, klopt, zeker, ja. We beginnen even naar de linkerbordman. In hoeverre speelt bij jou geloof een rol? Nou, niet zo heel erg prominent, denk ik. Nee. Het was meer ook de praktische kant van de zaak, zeg maar. Dus ik ben de oudste in het gezin, goed christelijk opgevoed. Ja, en wat je net zei over puberteit en komt in een andere wereld terecht, die de ouders ook niet kennen. Zeggen van, ja, wat gebeurt hier? Ja. Nou, vaak ook onbekend van de ouders, hè? Ja, zeker, tuurlijk. Dus dat is ook niet zo gek. Je vertelt net alles dan? Even nadenken. Nee, geloof ik niet. Nee. Wat voor muziek maken jullie? Vroeg een jongen met ultrakorte stekeltjes. Wij maken willepunk, zei hij. Wat? Willepunk, dat is Fries voor pretpunk. Er moet toch een beetje lol in de muziek zitten, of niet? Ik zing gewoon over dingen die ik meemaak. We hebben bijvoorbeeld net een nummer opgenomen over wat ik elke dag eet. Wat is dat dan? Hagelslag en soepenbrei. Ik moest lachen. Het klonk goed. Recht voor zijn raap. En jij, vroeg hij, ben jij ook zanger? Kun je dat zien dan? Hij grijnsde. Je lijkt me niet echt het type van een gitarist of een drummer.